Hout. Je kunt er van alles mee bouwen. Een woning, een kast, een bed, noem maar op. Maar het kan ook het fundament zijn van een nieuwe carrière. We zijn vandaag bij Technopark in Heerenveen. Een traject waar jong en oud een plekje kan vinden op de arbeidsmarkt. Hey, ze zijn hier allemaal aan het werk al. Het is nog best wel rustig, maar wat gebeurt hier eigenlijk? Nou, dit is onze werkplaats en hier leiden wij leerlingen en zij-instromers op die richting de timmerindustrie aan het werk willen. En als je hier nou komt, hoe lang duurt bijvoorbeeld dan de opleiding die je krijgt? Nou, gemiddeld zijn de mensen hier ongeveer 3 maanden. En eigenlijk in de meeste gevallen kunnen ze dan blijven bij het stagebedrijf. En is dat niet het geval, dan zoeken wij een andere werkplek voor ze. Stel je voor, ik wil een andere baan. Ja. Zou ik dan hier kunnen beginnen? Of? Om er zeker van te zijn hebben wij een test ontwikkeld, waardoor jij in de praktijk aan de slag kunt gaan. En op die manier kun je er samen voor zorgen dat we een goed beeld krijgen van of jij een geschikt persoon bent voor onze sector. Nou, hier een streepje, leermeester cheert. Maar ik doe nou die test en die is dus wel redelijk belangrijk. Maar ja, is het alles bepalend of zeg je van nou ik zie heel snel dat iemand talent heeft en dat hij door kan? Alsjeblieft. Ja, ik zie heel snel dat iemand het inzicht heeft. Ja, nee. Ja. Dus je hoeft hier niet bang voor te zijn? Als je dit niet wil inhoudt, dat moet eigenlijk wel makkelijk. Nee, zo is het. Nee. Wat zeg je ervan? Nou, het is een heel mooi goed begin. Maar je moet nog wel even oefenen. Ja? Ik heb die 3 maanden zeker nodig, of niet? Je hebt wel een periode nodig, ja. Oké. Maar iemand die glansrijk geslaagd is voor de test is Sjoerd. Daar Sjoerd. Hey, Roelof. Ik denk, jij zet geen raam in, dat is een beetje flauw, maar met mooie kozijnen bezig. Ja, draaikiepjes. Wat zeg je? Draaikiepjes. Draaikiepjes? Ja. Wat deed het met je, dat ze hier 3 maanden met je bezig zijn geweest en van alles hebben geleerd? Wat betekende dat? Oh, dat vond ik heel belangrijk voor mij. Ja, je kunt er wat betekenen. Ja, je hoeft niet meer thuis zitten. En je kunt wat leren. Mooi om te zien hoe hout mensen dus nog een kans geeft op de arbeidsmarkt. Het gebeurt allemaal hier bij Technopark in Heerenveen. En wie weet is er nog met deze 2 linkerhanden hoop voor mij.